Op papier een makkie voor Jong Sparta, de nummer 2 uit de competitie, uit bij GVVV. De eerste mogelijkheid is voor de bezoekers uit Rotterdam. Bal gaat er niet in. Jong Sparta heeft überhaupt nog niet verloren. GVVV überhaupt nog niet gewonnen in de competitie. Dit is een aardige aanname. En een schot van afstand van Mohamed Tahiri. Redding is er van Johan Jansen. De GVVV zullen de benen misschien wat zwaar voelen. Zeker aan het einde van de wedstrijd. Na de bekerwinst tegen VVOG midweeks. Een verbinding die tot stand kwam na extra tijd. Hier een eerste mogelijkheid voor de ploeg uit Veenendaal. Sparta dan weer in de aanval. Een poging van afstand van Ashraf Mahdi. De bal gaat net naast. Daar de Veense blauwkousen weer. Aan de rechterkant een aanval via Jordi Bitter. Bitter naar Patrick. En dat scheelt ook niet veel. En zo zijn beide ploegen aanvallend gevaarlijk in de eerste helft. Tweede deel dan. In de 49e minuut een kans voor smaakmaker Marouane Afaker. De bal lijkt binnen te gaan, maar hij wordt er echt naast geschoten. Is er een verrassing in de maak? GVVV houdt stand tegen de nummer 2. GVVV, de rode lantaarn in Jack's League. Sparta blijft gevaarlijk, maar Johan Jansen weet tot nu toe alles te keren. GVVV en Jong Sparta speelden in 2018 ook tegen elkaar. Toen werd het 4-3 voor Jong Sparta. En was er heel wat te vieren. 7 doelpunten, zover komt het vandaag in ieder geval niet. Maar Jong Sparta dringt wel aan. GVVV moet zich met name bezighouden met verdedigen. Maar komt er af en toe gevaarlijk uit. Zoals hier Danny de Leeuw met de voorzet. En Kaaie Huisman heeft de kans. Rijk Jansen, de doelman van Jong Sparta, heeft niet veel te doen gehad. Maar moet hier toch ingrijpen. En dat doet hij perfect. Precies op tijd uit zijn doel gekomen. Kans voor Kai Huisman gaat er niet in. Overman. Al naar het middenveld. Overman loopt door. Brouwer. Patrick Brouwer. Lekkere lichaamsschijnbeweging. Brouwer zoekt ruimte om uit te halen. Maar vindt die ruimte niet. Krijgt hem weer terug. Brouwer, nu kan hij wel schieten. En dan mikt hij over. Het is eenrichtingsverkeer. De ploeg van Geert Arend Roorda klopt op die spreekwoordelijke deur. Maar gaat hij ook een keer open? Ja, dat gebeurt in de 73e minuut. Het is Pepijn Doesburg die het verschil uiteindelijk weet te maken. En natuurlijk applaus van de coach zelf. Een prima opgezette aanval door het midden. Wordt uiteindelijk doeltreffend afgerond door Pepijn Doesburg. Dan moet GVVV komen en er komen kansen zoals deze. Zit hij wel? Zit hij niet? Zit hij wel? Er is geen VAR, maar de scheidsrechter constateert dat die bal niet over de lijn geweest is. Het had heel anders kunnen lopen. Een scrimmage voor de neus van Rijk Jansen. En dan paal, lat, paal. En de bal er uiteindelijk niet in. Sparta ontsnapt. Natuurlijk hadden ze de voorsprong al moeten uitbouwen. Dat kan nu ook gebeuren. En dan is de wedstrijd beslist als Marouane Afaker zijn 6e van het seizoen binnenschiet. En Jong Sparta 2-0 zet. De smaakmaker van Jong Sparta. 6 doelpunten, 2 assists op zijn naam inmiddels. En dit was toch een van de makkelijkste doelpunten uit zijn carrière. GVVV in de hoek waar de klappen vallen. En ook in de hoek waar de kansen uiteindelijk niet benut worden. Dit was een mogelijkheid voor Joshua Patrick. Ja, en als je deze grote mogelijkheden niet benut, dan kan je ook nooit een punt pakken. Slotfase van de wedstrijd. Mohamed Tahiri. Tahiri met het slotakkoord voor de meegereisde supporters. 3-0. De nummer 2 van Jack's League wint van de nummer laatst. En uiteindelijk een vrij makkelijke exercitie voor de jonge Spartanen. GVVV was een maatje te klein. Felicitaties van Jochem Twisker aan het adres van Geert Arend Roorda.